Hallo, welkom allemaal bij de eerste aflevering van de Splitcast. We zijn hier eindelijk in Zwitserland aangekomen. We hebben er best lang over gedaan, want ik heb een hele dag ziek in mijn bed gelegen. Maar ik ben super blij om nu bij Erik Otte in Leng te staan en morgen met hem op avontuur te kunnen vertrekken. Hallo, welkom. Hallo. Dag Erik. Dat is lang geleden al elkaar nog gezien hebben. Ik denk een jaar of 10 of zo. De man die mij aan het snowboarden heeft gebracht. Ik ben heel blij je nog eens terug te zien hier in de bergen. Blij om te zien dat je nog altijd seizoen aan het doen bent en gelukkig bent. Dus we zijn eigenlijk wel benieuwd. Hoe hebben uw vorige 10 seizoenen er ongeveer gezien en hoe zijn er nu in Zwitserland beland dan? Ja, eerst meerdere random jobs gedaan, in restaurants gewerkt, in hotels gewerkt als ober, dan als barman, in nachtclubs gewerkt en dan op een bepaald moment merkte ik dat het tijd was voor een nieuw avontuur en dan een job gevonden als snowparkshaper in Val Thorens. Zo ben ik dan langzaamaan ook met een bully beginnen rijden. En zo heb ik dan de laatste 7 jaar in meerdere skigebieden in Val Thorens, Oron, Le Settlo, Châtel gewerkt in het snowpark. En heb je zelf nog veel tijd voor te borden nu dan de laatste jaren? Of, Afhankelijk, als je in een dag staat, dan heb je altijd wel taken en moet je over het algemeen wel heel de dag bezig zijn. Dus je vrije dagen en dan heb je ook nog dagen dat je soms gewoon met reshape staat. Dus dan begin je tegen 3 of 4 uur, dus dan kun je heel de dag snowboarden. En als je in machine werkt, dat is alleen maar avond- of nachtwerk. Dus dat is op zich voor het snowboarden nog beter. Behalve als je echt veel nachten achter elkaar moet doen. Als het veel dumpt, dan zit je gewoon destroyed en dan kun je soms echt het gevoel hebben dat je een hele nacht bent gaan feesten, zo hard heb je gefocust. En dan heb ik mij al een paar keer gevoeld van dat ik ben gaan borden, maar dat ik zoiets had van wow, toch niet zo 100% om echt intense dingen te gaan doen zoals dat wij morgen misschien gaan doen. Ja, wat dat wou ik eigenlijk nog weten, want ik heb hier nu, we zijn hier straks aan de berg naar boven gereden voor eens te gaan kijken. En wij keken recht op eigenlijk een schoon couloirke, dus ik denk dat we dat morgen wel willen gaan borden. Maar buiten het park kom je daar soms? Zijn jij wat freeride dingen nog aan het zoeken? Of? Ja, ik freeride sowieso super graag. Het COVID-jaar 2021 was een hele goede winter. En dan zat ik in Châtel en de liften waren dus gesloten, dus dan zat ik eigenlijk nog op de perfecte plaats, want dan ging ik, als ik met de liften wou borden, dan kwam ik gewoon naar Zwitserland snowboarden. Alle andere dagen dan had ik gewoon raketten, snowboard in mijn rugzak en dan denk ik over het algemeen 2 keer per dag dat ik naar boven wandelde, gewoon helemaal naar boven aan het skigebied en dat was echt een van mijn beste poeierseizoenen van mijn leven, omdat ik gewoon naar overal gewandeld ben, heel de winter. Maar zoals dat ik zeg, op sommige momenten kan ik dan wel echt heel gefocust zijn in de winter op de job, plus dan ook nog te borden, plus dan ook nog eens de conditie, afhankelijk van de condities. Moet het allemaal een beetje samenkomen. Het zal even zoeken zijn, morgen zal het ook geen topcondities zijn denk ik, maar zullen we het beste van maken. Heb je eigenlijk ooit al gesplitboard of wordt het echt de eerste keer morgen met splitboard? Nee, dus nog nooit gesplitboard. Ik zie er echt wel naar uit. Dan gaan we morgen op avontuur vertrekken, hè? Yep. Ja, zo is curieus of dat jij er gaat geraken. Echt goed. Kom on, ze nu. Het is wel vrij basic uit qua binding. Ik weet niet of dat comfort dat je dat hebt. Maar... Ja, deze binding is vrij basic, maar bijvoorbeeld Nitro en Burton hebben dezelfde binding, maar dan met hun straps en hun highback. Dus die bodem is wel hetzelfde. Ja, dan die base is hetzelfde, deze blijft hetzelfde, maar vanaf dan wordt dat allemaal Nitro of Burton.
is nog altijd whiteout. De Dijels is ginder. De Erik is al helemaal daar. Hoppa. Tegen dat we boven zijn gaat er echt wel een window zijn. Dus komt goed. Ginder is hem, hè. Daar is onze window. Zijn eerste steile turns. Top move. Ja, komt goed. Ik heb zo het gevoel dat we ergens halverwege zijn. Dus het steil stukje gepasseerd. De sneeuw blijft wel echt redelijk kut. Veel harde brokken eronder. Dus het zal nog wel een avontuur worden. Goeie eerste splitboardtochtje voor de Erik, denk ik. Yes, Erik, goed bezig. Joe. Eerste keer met de crampons of wat? Yep, eerste Nice. Goed. Into the beautiful whiteout view. Sterk. Ja. Ja, nice one. Yes. Alright. Okay. Drop in. Stoked for life. Stoked for life. Kijk, cool. Ja. Helemaal. Ja, inderdaad, ik zag het juist ook. Dit is echt goed. Yeah, boy. Stoked. Terug in het busje. Overleefd. We hebben het overleefd. Ja, wat vond je ervan? Super cool ervaring. Het was ja, echt wel super cool. Super goede lijn dat jullie gekozen hadden ook. En, het was nice om gewoon zo ja, ergens in the middle of nature deze ervaring met jullie te hebben. En het weer had iets beter kunnen zijn en de poeder ietsje meer poeder. Maar Ja. de condities waren echt nog wel relatief. Het was sava, hè? Inderdaad. Het kan altijd slechter, maar het kan natuurlijk ook heel dikwijls beter. En een super coole spot op 15 minuten rijden van bij mij thuis. Ja, Dus, dat was inderdaad wel fantastisch. Hè? Dat we gewoon achter het huis de berg oprijden, zover als we kunnen. En dan gewoon ja, de enige couloir waar je eigenlijk echt boek op kijkt. Daar gewoon in kunnen wandelen en kunnen borden. Dus goed jongen, Yes. dikke merci. Awesome, thank you bro.